Goedemorgen dames. Of is het al middag? Het is al middag. Ja, wie laat is het? 12:15. 12:12. We reden ook net al voorbij. Had je het gezien, hè? Klopt, ja. Je wordt zo gezellig aan het wandelen. Ja. Zeker. Wat ziet je van elkaar? Vriendinnen. Ja. Vriendinnen. Ja. Hoe ziet je vriendinnen geworden? Via de middelbare school. Ja. Vertel. Dat is heel lang geleden. Ja, heel lang geleden. Dat is zo'n 11 jaar geleden, denk ik. Je zo goed kennen, Toen ja. kwamen we niet bij elkaar in de klas, maar we hadden hetzelfde keuzevak Oh ja, gekozen, ja. namelijk drama. Drama, ja. Dus, Sorry. Geef niks, maar krachten door. Jazeker. Goeie reis, hè? Ja, dankjewel. Wat was het keuzevak? drama. Drama. Ja. Ja. Oké. Gewoon even vooraf. Gewoon we drama kregen nou? We hadden eerst de afgelopen 10 jaar wel geen drama geweest, maar Ja. nu, Nee, geen drama nu meer. gaan drama meer. Nee. Vertel. Wat voor drama is er geweest Oh, dan? ja, we Tina zien al zo drama. lang Ja. vriendinnen en dan krijg je dat vanzelf. Dus nou. Maar dat maakt dich ook sterker, hè? Ja. Dat maakt de relatie ook sterker. Dus je hebt samen als vriendinnen al best wel wat meegemaakt? Ja, jazeker. Goeie tieën, minder goeie tieën? Van alles. Van alles? Ja. Van alles, ja. Ja. Kent je het programma? Ja. Onderweg? Ja, ik zei Ja. dat net al. Ik zeg, oh, die komen filmen. Nou, ik zoog tegen al dit ging direct tegen haar vertellen van, volgens mij van wie we horen Ja, en zo. ja. Maar als je het programma kent, dan weet je dat we altijd ons gasten, want dat ziet geen nou ook, met het meeste respect benaderen en behandelen. Dus je hoeft niks te vertellen wat je niet wilt. Maar als het mag, een klein beetje drama dan, van de afgelopen 10 jaar. Oh, daar moet ik wel even goed even nadenken. Ja. Oh ja, dat weet ik nog. Dat in de eerste, dat met de ene jong. De ene jong. Ja, ik wil echt die naam niet zeggen. Ik weet even niet wat ze het doen. Oké, dan gaan we het dan niet Dan over gaan we het dan hebben. niet over iets met jongens. Iets met Jongens. jongens, tuurlijk. Zonder het dan over specifieke mensen te hebben en namen te nemen, gedeeld dus veel met elkaar, ook als het over jongens gaat. Ja, Ja. Ja? tuurlijk. Maar dan ziet je dus echt wel besties, of niet? Ja. Ja, zeker. Ja. Ja. Is het dan Dit. voor dich belangrijk dat zij ook een jong die stik leuk vindt, dat zij die ook Ja, dat aangenaam vindt? Ja? Dat moet wel klikken, ja. Dat is wel belangrijk. Ja. En andersom? Ja, zeker. Maar dat scheelt na 7 jaar best wel nog steeds tevreden, of Ja, niet? het is al een heel lange relatie, dus Ja. Oh, die naam mogen we wel noemen. Jazeker. Wie het? Bart. Bart. Ja. Oké. En wie het stig? Ilse. Ilse. En? Rachel. Rachel. Ja. Oké. Hey, ziet je in die 11 jaar dat je elkaar kent, ziet je veranderd? Ja, heel veel Ja. denk ik wel. Ja. Ja. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Laten we het niet over verandering klinkt misschien een beetje negatief. Laten we het ontwikkelen nemen. Ja. Ilse, wie heeft zich ontwikkeld? Poeh, dat is een goede vraag. Nou, ik denk dat ik het... Kijk het even aan hier, maar ik het sterker in mijn zoon ben gaan staan. Wel echt langzaam geleerd om voor mezelf te kiezen. Ik ben ondertussen ook moeder geworden, dus dat heeft ook meegespeeld. Ja. Ja. Wat leuk! Ja. Oh. Jong of meisje? Meetje. Oh. Ja. Ja. Wie heeft ze? Zoe. Zoe. En wie jong is Zoe? 1,5. Ja, heerlijk. Ja, is het dan peertante of Nee, doet je wel- er niet meer aan? Nee, ik ben nee. geen tante. Ja, Ja. mijn tante. Ja. Bonustante. Ja, Ja. Ja, eigenlijk wel. tante, ja. Ja? Ja. En wie is ze met Zoe? Nee, wel goed. Alleen Rachel is ook zo van, als het gaat aaien is, dan is het leuker, toch? Ja. Dat zeg ik goed. Ja, Mm. ja, dat is goed, ja. Ja, nou, anderhalf, dan zijn ze natuurlijk nog enorm afhankelijk van mama. Ja, ja. Hè? En dadelijk dan, ze zal nog niet lopen of wel? Jawel, ja. Ja? Ja, ze rent al. Het gaat rap hier. Oh, Mm. dat is een snelle jelle dan. Ja, ja, zeker. Oké. En hoe heeft ze dat van? Van mama of van papa? Voor beide?
Ja. Ja, ik denk Mama, van mama, ja. Ik denk dat ik eerder wil beginnen aan rennen dan aan Nou, lopen. en mama is vooral van, nee, ik doe het zelf wel. En Ja, lekker ja, dat uit je klopt. wies. Dus ik denk dat dat wel ook met dat rennen van, nee, Ja. ik ken het zelf. Ja. Hey, maar woont je nog allebei hier? Ja. Ja? Nou, het had dus gekund dat je voor studies uitgewaaid wordt en Ja. dat je elkaar misschien wel kwijtgeraakt wordt. Dat is ook wel even Dat geweest. is wel even geweest. Ja, toch? Ja, dat is ook wel even geweest. Toen ging ik zo naar een andere show. Mhm. Ja. Ja. Dus Maar ja. ja, kwiet zien we elkaar nooit geweest. Nee, maar Dat wel kon ik net even ook minder niet contact, zeggen. om het zo Ja. te zeggen. Rachel, waarom pas je goed bij elkaar? Omdat waarom passen we goed bij elkaar? Ik denk omdat we juist heel verschillend zien. En Ja. elkaar erin soms kort haaien, maar ook verlengen in de wereld van de ander, zeg maar. Mhm. Toch? Ja, ik ben er wel met de gens hier. Ja. Verlengen, aanvullen? Ook? Ja, aanvullen ja. en ik leer van Ilse wie zij naar de dingen kijkt en ik hoop dat het van mij leert naar Ja, ik naar de dingen kijk. absoluut. Dus, ja, Wat gaaf. ja. Realiseert je ook dat dan zelf nog wie bijzonder dat is? Zo'n vriendschap? Niet altijd. Niet Van- altijd. Ja, ik moet zeggen, van mijn kant in ieder geval. Nee, niet altijd meer. Maar soms dan is het dan de zoveelste verjaardag of zo. En dan denk ik zo, boh, wat moet ik nu nog op die kaart schrijven? En dan ga je ze maar schrijven over wie dat 10 jaar geleden allemaal begonnen is ooit. En, ja. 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 Maar dat moet je koesteren, hè? Want het is hè, vriendschap die door dik en dun gaat, hè? Dat begrijp ik ook, hè? In goede Ja. tijden, slechte tijden. Dat is iets ontzettend kostbaars. En ik kan me ook voorstellen dat toen ik zoiets kreeg, hè, want als ze voor het eerst moeder of vader wordt, dan is die leven is nooit meer zo als doorveur. Hè? Klopt. Er verandert heel veel. Mhm. Heeft het op enigerlei moment ook vriendschap niet onder druk gezet? Nee, Nee, vind dat ik van ook niet. Nee. Oh, wat knap. Het was wel anders en even Ja. wennen. Ja, het kreeg een andere invulling. En dan merk je gewoon dat het dan wat meer plannen is Ja. om elkaar te zien dan spontaan. Maar dat werkt ook goed. Oké. Mhm. Ja. Ja. Is dit ook is dit 10 hondje? Ja, met Ja? mijn hondje, ja. Wie had het? Yep. Jep! Hallo Jep! Jo. Jep is een goeie sis. Jazeker. Ja. En wat zien nou de leuke dingen die je met elkaar onderneemt? Nou, binnenkort eigenlijk gewoon Ja. een musical. Ja. Dat is toch wel onze passie allebei. Ja, dat zijn wel echt leuke dingen. Maar ik vind het ook wel heel leuk als we gewoon nog een terras gewoon of in de Ja. tuin zitten met z'n tweeën. Of vandaag gingen we dan samen nog studeren, zeg maar. Dat kan allemaal en dat vind ik ook wel heel leuk. Vandaag. Ja. Ja. Je studeert allebei nog. Ja. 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 Wat? Ik doe nu de opleiding verzorgende IG. Dus even erbij. In de Leuk. zorg. Ja. En dich? Ik studeer pedagogiek. Met als doel, ik wil voor de klas gaan staan uiteindelijk. Nee, met als doel dus theater en pedagogiek combineren. In die werk. Ja. Dus de geest mensen leren toneelspelen. Ja, het is eigenlijk een combinatie. Mensen met dan een soort van hulpvraag begeleiden in het weren van acteur of actrice of iets in het theatervak. Of jongeren met een bepaald probleemgedrag door middel van theater Ja. leren structuur aan te brengen. Of iets Nou, in de richting. ik ken dat. Want ik heb een kameraad. En dat is ook, die geeft ook les in toneel. En dat zorgt er dus voor dat met name kinderen die wat meer zelfvertrouwen kunnen gebruiken en zo. precies. Dat drama, ik kom het ook weer op dat keuzevak goed. Ja. Dat enorm behulpzaam kan zien van dich wat wel zelfverzekerder weer. En er moest niet een rolletje gaan spelen en niet meer zichzelf zien, maar de kind wel zorgen dat ze. Ja, theater is inzetbaar voor van alles Ja. en nog wat. En het is heel veel meer dan dat de mensen vaak denken van, oh, ik kom naar een toneelstuk en dat is theater. Maar het is heel veel meer. Maar dat zorgende zit dus in ook allebei. Want ik ga zorgen, maar ik wil ze ook gewoon zorgen. Ja, op een manier wel, ja. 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 Dus je kunt allebei veel van onszelf ook weer terug gaan geven aan de. Ja. Absoluut. Ja. De best wel jong mama geworden dus. Ja, Was klopt. dat een bewuste keuze? Oog. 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 En Het is... ja?
Ja, ik heb een leeftijdsverschil met mijn vriend, dus van 10 jaar. Ja. Dus we wisten eigenlijk sowieso dat we vroeg ouder willen worden. Maar het ging eigenlijk iets sneller dan we verwacht hadden, maar in de positieve zin. Dus ja, alleen maar blij mee. Ja. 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 Ja, het is echt een geschenk. Dus. En als ze dadelijk de zorg in gies, dan gies ze dat combineren met Zoe? Ja. En met die vriend? Ja. Ja, daar heb je het al over gehad? Jazeker. Zeker, ja. Ik moet zeggen, het was leuk om even met oog te kletsen. Ja. En ik ben, het klinkt misschien raar, maar ik ben wel trots op onze vriendschap. Want dat is bijzonder. Ja, ben je ook. Hè? Ja, tuurlijk. Ja. Dankjewel.